We schrijven het jaar 95 na Christus. De oude apostel Johannes zit op een kaal en verlaten eiland, Patmos genaamd. Verbannen door de Romeinse keizer, omdat hij zijn mond niet kon houden over Jezus. Op een dag krijgt hij een openbaring van Jezus Christus zelf, over wat er allemaal aan het einde van de tijd zal gaan gebeuren. In het laatste boek van de Bijbel lees je er alles over. Wat heeft Johannes gezien? En wat is de betekenis daarvan? Welkom bij een 40-delige Bijbelstudie door Wim Grandia over de openbaring. Hartelijk welkom bij alweer aflevering 33, waarin we deze keer over een heel mooi en, ik zou bijna zeggen, vrolijk thema gaan nadenken. Want het thema van deze aflevering, de bruiloft van het lam. En zoals je inmiddels zult weten is het lam de meest gebruikte naam voor Jezus in het Bijbelboek Openbaring. Dus het gaat over een bruiloft tussen Christus en zijn bruid. En we gaan straks zien wie deze bruid is. In de vorige aflevering hebben we nagedacht over de val van Babylon. En we hebben gezien hoe de bewoners van de aarde daarop reageerden. Vol ontzetting, vol rouw, vol verslagenheid. Maar wat lazen we ook in Openbaring 18, vers 20, een oproep aan de hemelbewoners. Verblijd u over haar hemel, heilige apostelen en profeten, want God heeft uw vonnis aan haar voltrokken. Wat een ongelooflijke tegenstelling komen we hier tegen. Het kan dus gebeuren dat wat op aarde verdriet veroorzaakt, in de hemel juist vreugde veroorzaakt. Maar ook andersom. Wat op aarde vreugde veroorzaakt, wat heet dat het in de hemel verdriet veroorzaakt. Het is maar vanuit welk perspectief je naar de dingen die hier op aarde gebeuren kijkt. En wat hebben we het ook juist in de tijd waarin wij leven nodig om steeds naar alles wat er in onze wereld gebeurt, alles wat zich ontwikkelt, om daar steeds naar te kijken vanuit het perspectief van de hemel. En dan ga je echt met andere ogen kijken. De oproep die we hier lezen aan de hemelbewoners, nou die is bepaald niet aan dovemans oren gezegd. Want met de val van Babylon hoort en ziet Johannes een uitbundig feest in de hemel losbarsten. Een soort kampioensfeest, maar dan heel anders. Het wordt een feest van aanbidding dat uiteindelijk uitmondt in de bruiloft van het lam en de wederkomst van Christus. De wissel gaat om. De zevende schaal is uitgegoten en het is tijd voor een dubbel hemelsfeest. Ik zeg een dubbel hemelsfeest. Ja, in de eerste plaats feest vanwege de val van Babylon. En in de tweede plaats feest vanwege de bruiloft van het lam. In deze aflevering gaan we vooral inzoomen op wat er gebeurt rondom en tijdens die bruiloft van het lam. Want laten we eerlijk zijn, we hebben de afgelopen afleveringen wel genoeg gebabbeld over Babylon. Dat wist je, het woord babbelen komt van Babylon vandaan. Nou, we hebben er al een heleboel over gehoord en we gaan nu kijken naar wat er gebeurt tijdens de bruiloft van het lam. Als het gaat om gelovigen, dat heb je vast wel ontdekt, die heb je echt in alle soorten en maten. Je hebt bijvoorbeeld hele sobere, ingetogen christenen, heel strak, maar je hebt ook christenen die zijn overdadig, die zijn uitbundig en die zijn heel erg vrij. En misschien heb je nu gelijk al een beetje een plaatje voor ogen. En we hebben er ook stereotypen van gemaakt. Hè? We hebben het bijvoorbeeld over de zwarte kousen christenen. En over die blije halleluja christenen. Of we noemen ze ook wel de happy clappy christenen. Maar als we nu gaan kijken naar hoe het in de hemel gaat worden. Dan geloof ik dat daar uiteindelijk, en ik ga je straks uitleggen wat ik ermee bedoel. Dat er uiteindelijk in de hemel alleen nog maar halleluja christenen zullen zijn. En dat daar niemand in het zwart zal rondlopen, maar dat daar alleen maar mensen zullen rondlopen in geweldig mooie witte kleding. We gaan dat straks ontdekken. Als het gaat om dat woord halleluja, wist je dat we dat woord nergens in het Nieuwe Testament tegenkomen, behalve in Openbaring 19, waar we dat woord maar liefst 4 keer in 6 versen lezen. En je weet vast wel wat dat woord betekent, heel eenvoudig. Prijs de Heer. En dat is precies wat er gaat gebeuren als we gaan lezen in Openbaring 19, vers 1. En hierna hoorde ik een luide stem van een grote menigte in de hemel zeggen, daar heb je hem, halleluja, de eerste keer.
De zaligheid, de heerlijkheid, de eer en de kracht zij aan de Heere onze God. Lazen we net de oproep aan de hemelbewoners om blij te zijn. Nou, hier lezen we over de respons, die is inderdaad overweldigend. Er is een luide stem en er is een grote menigte. En ik probeer me een beetje voor te stellen waar die grote menigte dan uit zal bestaan. Nou, in ieder geval uit miljoenen engelen. En wellicht ook uit de zielen van de gelovigen, uit de grote verdrukking. Of misschien ook wel vanuit van de zielen van de gelovigen vanuit het Oude Testament. In ieder geval, het zal een groot samengesteld koor zijn daar in de hemel van engelen en van mensen. En het eerste halleluja klinkt. Halleluja, de zaligheid, de heerlijkheid, de eer en de kracht zij aan de Heere onze God. Er worden hier dus vier redenen genoemd om God te aanbidden. En het is goed om dat even binnen te laten komen, want laten we eerlijk zijn, zo gaat het bij mij tenminste. Mijn aanbidding is soms wel een beetje afhankelijk van de omstandigheden van mijn leven. Of van hoe ik me voel. En ik geef onmiddellijk toe, je kunt niet altijd evenveel voelen bij de aanbidding. Dat gaat wat heen en weer. Maar als onze aanbidding daarvan afhankelijk is, dat klopt niet. Hier worden vier zaken genoemd die altijd en voor eeuwig zullen blijven bestaan. Die zeg maar de basis zijn voor aanbidding. Zaligheid, heerlijkheid, eer en kracht. Als het gaat om zaligheid, dan wordt hier bedoeld de zaligheid van het volbrachte werk van de Heer Jezus. We hebben altijd redenen om God te aanbidden, want Jezus heeft voor ons gedaan wat wij zelf nooit hadden kunnen doen. Hij ging voor ons aan het kruis. De heerlijkheid gaat over de eeuwige schoonheid van God, die onveranderlijk is. Daarom kun je God ook aanbidden, ook als je misschien helemaal niet blij bent. Maakt niet uit, want je aanbidt God om zijn heerlijkheid en die is altijd dezelfde. Het derde wat hier wordt genoemd, de eer, dat is wat God toekomt. Heel anders dan wat we de vorige keer hebben gezien, de geest van Babylon, waarbij het niet gaat om de eer van God, maar om ons, om het ikke, ons mensen, die moeten geëerd worden. Maar hier gaat het om de eer van onze God. En kracht, waaruit alles is ontstaan, de kracht waarmee Christus de dood en de heerser over de dood overwon. Dit is ook een van de redenen waarom we God altijd mogen aanbidden. Dit is de basis voor aanbidding hier op aarde en uiteindelijk voor eeuwige aanbidding in de hemel. Maar er wordt in dit geval nog een bijzondere aanleiding ook genoemd voor deze aanbidding. En dat is die val van Babylon, waarover we zo uitgebreid hebben gelezen in Openbaring 18 en 19. Of 17 en 18 moet ik zeggen. En we lezen daarover nu in vers 2 en 3. Want zijn oordelen zijn waarachtig en rechtvaardig, omdat hij de grote hoer geoordeeld heeft, die de aarde te gronde gericht heeft met haar hoerij, en omdat hij het bloed van zijn dienstknechten aan haar gewroken heeft. En ze zeiden voor de tweede keer, halleluja! En een rook stijgt op in alle eeuwigheid. Even dat eerste zinnetje van vers 2. Want zijn oordelen zijn waarachtig en rechtvaardig. We zijn het al een paar keer eerder tegengekomen. Hè? Het is al vanuit diverse kanten door diverse groepen genoemd. De oordelen van God. En misschien heb je de afgelopen aflevering wel een aantal keren gedacht van oeh, is het niet heel erg heftig? Het is heel erg heftig. Maar de oordelen van God zijn waarachtig en rechtvaardig. En dat wordt hier door dat grote hemelse halleluja-koor ook bevestigd. Ze zeiden voor de tweede keer, halleluja. Dit is wat je gaat zien als je vanuit hemels perspectief kijkt naar wat er hier op aarde gebeurt. Het halleluja in de hemel, het werkt zeer aanstekelijk. Want er is nog een groep hemelbewoners en zij roepen het ook uit halleluja. En zij gebruiken zelfs twee Hebreeuwse woorden. Want wat lezen we? De 24 ouderlingen en de vier dierpen wierpen zich neer aan baden God die op de troon zit. En zeiden amen, halleluja. Heb je al twee Hebreeuwse woorden geleerd. Amen betekent het zal waar of het is waar en zeker. En halleluja betekent prijs God. En wie roepen dit hier? Nou, in de eerste plaats worden hier die 24 ouderlingen genoemd. Weet je nog? Dan gaan we even terug naar aflevering 7. Daar hebben we kennis gemaakt met die 24 ouderlingen die de representanten zijn van de
opgenomen gemeente in de hemel. En op dit plaatje wat je hier ziet, dan leggen ze hun kronen neer voor God als een daad van aanbidding. En ook hier zijn ze, ze doen mee in dat grote hemelse koor en ze roepen amen, halleluja. Gods oordelen zijn waarachtig en rechtvaardig. Maar er wordt ook gesproken over die vier dieren, die vier wezens die we ook al een aantal keren zijn tegengekomen. Die vier wezens die ook door Jesaja waren gezien, hè? En Jesaja hoort ze zingen, heilig, heilig, heilig. En dat zagen we ook eerder in Openbaring, dat ze nog steeds datzelfde refrein zingen. Heilig, heilig, heilig. Maar hier roepen ze amen, halleluja. Wat een geweldig feest van aanbidding is het wat we hier in de hemel tegenkomen. Te midden van al die miljoenen stemmen horen we nog een stem die van de troon vandaan komt. En deze stem geeft nog eens een extra aanmoediging om God te aanbidden. En er kwam een stem uit de troon die zei, loof onze God al zijn dienstknechten en die hem vrezen, kleinen en grote. En ik hoorde zoiets als een geluid van een grote menigte en als een gedruis van vele wateren en een geluid als van zware donderslagen. Halleluja, de vierde keer. Want de Heere, de Almachtige God, is koning geworden. En dat heeft te maken met die val van Babylon. Het is nu definitief overuit. De schalen zijn leeggegoten. Het is zover. Nu kunnen we zeggen, de Heere, de Almachtige God, hij is koning geworden. Halleluja. En dan gaat het gebeuren. Waar we als gelovigen, als het goed is, ons leven lang naar verlangen. Waar we naartoe leven, waar we ons op aan het voorbereiden zijn, toch? De bruiloft van het Lam. We hebben in aflevering 9 even al een soort voorproefje genomen. Daar hebben we gekeken naar de overeenkomsten tussen de Joods-Galileese bruiloft van die dagen en wat de Bijbel ons leert over de bruiloft van het Lam. Maar nu is het zover, het feest kan beginnen, de bruiloft van het Lam, en we lezen erover in Openbaring 19, vers 7. Laten wij blij zijn en ons verheugen en hem de heerlijkheid geven. Want de bruiloft van het Lam is gekomen en zijn vrouw heeft zich gereed gemaakt. Ik vind vooral dat laatste zinnetje wel, dat kwam bij mij binnen. Zijn vrouw heeft zich gereed gemaakt. Met andere woorden, op deze bruiloft bereid je je voor. En waar doe je dat? Hier op aarde, tijdens je leven. Ons leven als kinderen van God is bedoeld om ons voor te bereiden op dit geweldige hemelse feest dat op een dag werkelijk zal gaan plaatsvinden. Ik moest denken aan mijn eigen bruiloft. Ik kan zelfs zeggen bruiloften. Ik heb het eerder verteld, mijn eerste vrouw is jong overleden. Ik ben daarna hertrouwd, dus ik heb het twee keer meegemaakt. Ik weet uit ervaring wat het is om je voor te bereiden op een bruiloft. Ik heb het gezien bij onze kinderen die zich hebben voorbereid op een bruiloft. Als voorganger heb ik het heel vaak meegemaakt dat je met een aanstaand echtpaar in gesprek bent en je hoort hoe ze zich aan het voorbereiden zijn op een bruiloft. Nou, ik kan je zeggen, als je weet, de trouwdatum is daar, de wedding day is gepland. Vanaf dat moment staat alles bij het aanstaande bruidspaar, staat alles in het teken van de aanstaande bruiloft. Of niet soms? En hoe dichterbij de dag komt, hoe intenser dat wordt. Ik geloof dat als wij als gelovigen ons zouden voorbereiden op onze hemelse bruiloft, zoals een gemiddeld echtpaar dat hier op aarde doet voor hun aardse bruiloft, met diezelfde intensiteit, ik geloof dat ons leven hier op aarde er wellicht anders uit zou zien. We zijn op weg naar een hemelse bruiloft met onze hemelse bruidegom. En kijk eens even naar de achtergrond van deze titeldia. Het straalt verwachting uit, verlangen. Deze bruid staat op de uitkijk. Ze verwacht dat de bruidegom er ieder moment aan kan komen. Dat zou ons leven eigenlijk elke dag opnieuw moeten kenmerken. Johannes, hij ziet het gebeuren. De bruiloft is gekomen en zijn vrouw heeft zich gereed gemaakt. In de Nieuwe Bijbelvertaling staat het zo. En zijn bruid staat klaar.
En ik geloof dat dat eigenlijk nog mooier vertaald is. De vrouw waar het hier over gaat. Het gaat hier heel specifiek over de bruid van Christus die klaarstaat. Je begrijpt denk ik inmiddels wel dat ik ervan uitga dat als hier gesproken wordt over de bruid, dat het hier dan gaat over de gemeente van Christus. Ik zeg dat even zo omdat er eigenlijk best wel verschillend over gedacht wordt. Er zijn mensen die geloven dat als hier gesproken wordt over die bruiloft, dat het een bruiloft is tussen God en zijn volk Israël. Anderen zeggen nee, de bruid dat is hier een combinatie van de gelovigen uit Israël en de gelovigen van de gemeente. Ik geloof dat hier echt sprake is van een hemels bruidspaar bestaande uit Christus, de bruidegom, en de gemeente, de kerk, is de bruid. Wij als gelovigen, wij gaan deze bruiloft meemaken, niet als gasten, maar als de bruid van Christus. Ja, maar wacht even. Israël wordt toch in de Bijbel ook omschreven als een bruid, als een bruid van God? Inderdaad, we hebben daar in aflevering 24 over nagedacht. We hebben daar gezien vele teksten in het Oude Testament die steeds aangeven, Israël is de vrouw van God. En heel veel profeten moeten daarbij constateren dat het een vrouw is die haar man, God, steeds ontrouw is. Niet een keertje, maar steeds weer opnieuw. En uiteindelijk krijgt de profeet Hosea de vreemde opdracht om te trouwen met een prostituee, om daarmee te laten zien hoe Israël, de vrouw van God, zich gedraagt naar God toe. Maar God blijft trouw en hij geeft deze garantie aan zijn volk Israël. Hosea 2, vers 18 en 19. Ik zal u voor eeuwig tot mijn bruid nemen. Ik zal u tot mijn bruid nemen in gerechtigheid en in recht, in goede tierenheid en in barmhartigheid. In trouw zal ik u voor mij als bruid nemen en u zult de Heere kennen. Dit gaat over God en zijn volk Israël. Er wordt in de Bijbel dus eigenlijk tot twee keer toe gebruik gemaakt van het beeld van het huwelijk. Oude Testament, God en Israël. Nieuwe Testament, Christus en zijn gemeente. En ik geloof niet dat het een daarbij in de plaats is gekomen van het ander. Het staat naast elkaar. Over het huwelijk tussen Christus en zijn gemeente schrijft Paulus iets heel opvallends. En hij gedraagt zich daar qua taalgebruik bijna als een soort huwelijksmakelaar. Moet je maar eens kijken wat hij schrijft in 2 Korintiërs 11 vers 2. Want ik beijver mij voor u met een ijver van God. Ik heb u immers ten huwelijk gegeven, dit schrijft hij aan de gemeente, aan één man om u als een reine maagd aan Christus voor te stellen. Dit is toch duidelijke taal? En we kennen denk ik ook allemaal wel dat bekende hoofdstuk Efesiërs 5 over het huwelijk, waar je ook ziet dat het huwelijk tussen man en vrouw is een beeld van de relatie die Christus heeft met zijn gemeente. En daarom, ik geloof dat er op een dag een hemelse bruiloft zal zijn tussen Christus en zijn gemeente. Een hemelse bruiloft met alles erop en eraan, inclusief feestelijke kleding voor de bruid. Dat lezen we in het volgende vers. En het is haar gegeven zich met smetteloos en blinkend fijn linnen te kleden, want dit fijne linnen zijn de gerechtigheden van de heiligen. Hoe mooi sluiten deze woorden aan op wat we lezen in dat hoofdstuk wat ik net al even noemde, Efesiërs 5, de versen 26 en 27. Opdat hij, Christus, haar, de gemeente, zou heiligen door haar te reinigen met het waterbad door het woord. Opdat, let op, hij haar een heerlijkheid voor zich zou plaatsen, een gemeente zonder smet of rimpel of iets dergelijks, maar dat zij heilig en smetteloos zou zijn. Dat is wat Christus in ons leven, in het leven van de gemeente, aan het uitwerken is. En nu, in Openbaring 19, ziet Johannes het eindresultaat. En het is haar gegeven zich met smetteloos en blinkend fijn linnen te kleden, want dit fijne linnen zijn de gerechtigheden van de heiligen. Als we nu kijken naar de kerk, en dan wijs ik niet naar één kerk, maar gewoon de kerk in het algemeen, dan zien we dat het er op aarde nog vaak heel anders uitziet. Een beetje zo als deze bruid. Ze zit nog helemaal onder de modder en de kleding is niet schoon. Zo,
Zo is de kerk nog vol smetten en vol rimpels. En ik zeg het nog maar een keer als we het hebben over de kerk. De kerk, dat zijn wij. Wat kan ons leven nu nog onder de modder zitten van zonde en van ellende en van allerlei dingen die gewoon niet meer bij ons horen, maar die er nog zijn. Maar wat bijzonder dat we dan lezen dat Christus ons zo heiligt dat we op een dag werkelijk voor hem zullen staan, gekleed met smetteloos en blinkend fijn linnen. Maar dan staat er nog iets heel opvallends bij. Er wordt een toelichting gegeven dat fijne linnen, dat te maken heeft met de gerechtigheden van de heiligen. Wat krijgen we nou? Opeens een heel ander verhaal. Gaan we nu opeens wel iets horen over goede werken die dan onze gerechtigheid vormen? Dat staat toch haaks op de boodschap van het evangelie. Dat we juist bekleed moeten worden met de gerechtigheid van Christus. Hij heeft mij bekleed met de klederen des heils, met de mantel der gerechtigheid. Die tekst is een paar afleveringen terug voorbijgekomen. Klopt. Ja, we moeten bekleed worden met de gerechtigheid van Christus. Kennen jullie die mooie uitspraak van Luther? De vrolijke ruil. En de gedachte erachter is, wij moeten onze smerige kleding van zonde en van ongerechtigheid, die moeten wij aan Christus geven. Die neemt hij aan. Hij is ermee aan het kruis gegaan. En hij biedt zijn kleding van gerechtigheid aan, zodat wij nu met gerechtigheid bekleed zijn. Dat is de vrolijke ruil. Wat een onvoorstelbare genade. Dat is waar het mee begint. Dat is wat ieder mens nodig heeft. En zonder deze vrolijke ruil, zeg ik ook tegen jou als je nu meekijkt, zonder deze vrolijke ruil zal de bruiloft waar het in deze aflevering over gaat aan jou voorbij gaan. Dit is nodig. Bekleed te zijn met de gerechtigheid van Christus om straks deel te mogen zijn van de bruid. Maar hier staat dat we bekleed zijn met fijn linnen als zijnde de gerechtigheden van de heiligen. Hoe zit dat dan? Het bekleed worden met de gerechtigheid van Christus, dat is waar het mee begint. Dat is het eerste wat ieder mens nodig heeft. Maar daarna dan ontvangen we een heel nieuw leven. We staan met Christus op in een heel nieuw leven. En dan gaat het verder en dan lezen we in Efesiërs 2 vers 10... Want wij zijn zijn maaksel, geschapen in Christus Jezus, om goede werken te doen die God van tevoren bereid heeft, opdat wij daarin zouden wandelen. Dus ons leven als kind van God, we worden uit genade, 100% uit genade behouden. Daar kunnen we niets aan toevoegen. Daar hoeven we ook niets aan toe te voegen. Maar nadat je behouden bent en je bent een kind van God geworden, je leven als kind van God doet ertoe. We zijn geschapen om goede werken te doen die God van tevoren bereid heeft om daarin te wandelen. En niet om alsnog met terugwerkende kracht onze verlossing weer te verdienen. Nee, dat staat. Maar dat is nu de bedoeling van ons leven. En dat is wat we hier terugzien in die kleding van de bruid in de hemel. Dat wat we gedaan hebben met ons leven als christen hier op aarde. Paulus die schrijft er ook over in Filippenzen 1... Het volgende, dan zult u op de dag van Christus zuiver en onberispelijk zijn, vol van de vruchten van de gerechtigheid. En er staat er wel weer even heel nadrukkelijk bij, die u dankt aan Jezus Christus tot lof en eer van God. Dus ook die goede daden die we doen, waarmee we dan bekleed zijn, dat fijne linnen, ook dat danken we uiteindelijk aan Christus, aan hem alle eer. Ik heb een vraag. Hebben jullie wel eens een bruiloft meegemaakt zonder gasten? Dat kan niet, hè? Een bruiloft zonder gasten, dat is geen echte bruiloft. Nou, het mooie is, we gaan nu lezen dat er bij de bruiloft van het Lam ook gasten zullen zijn. En het mooie is, ze worden bij voorbaat zalig, dat is gelukkig verklaard. Je bent dus gelukkig als je straks te gast bent bij deze bruiloft. Lees maar mee. En hij zei tegen mij, schrijf, zalig zijn zij die geroepen zijn tot het avondmaal van de bruiloft van het Lam. De Nieuwe Bijbelvertaling zegt het zo, die voor het bruiloftsmaal zijn uitgenodigd. We komen hier de vierde zaligspreking tegen van Openbaring. Zalig zijn degenen die zijn uitgenodigd. Dit is dus een voorrecht om hier straks bij te mogen zijn.
Ja, en dan is natuurlijk gelijk de vraag, wie zijn deze gasten? Waar komen ze vandaan? Sommige uitleggers zeggen, dat zijn de gelovigen van de gemeente van Christus. Maar dat is een beetje vreemd, want ze zijn ook al de bruid. Dan ben je dus gast op je eigen bruiloft. Volgens mij is dat een beetje tegenstrijdig. Ik geloof dat het veel aannemelijker is dat de gasten waar hier over gesproken wordt, dat de heiligen, de gelovigen zijn van het Oude Testament. En ik stel me dat dan helemaal zo voor, misschien een beetje menselijk voorgesteld, maar dat we daar dan straks als bruid en bruidegom staan, tijdens de receptie, dan geef je al je gasten even een hand, en dan kom je opeens Abraham tegen, of Deborah, en dan, hey David, ik wil straks even met jou praten van, wat gebeurde er nou toen toch met jou toen je later die psalm moest schrijven? En ik vul het echt een beetje menselijk in, maar ik zie dat helemaal voor me, hoe dat straks zal zijn. De bruiloft en alle gasten die daar ook met elkaar in gesprek zullen zijn. En als je alvast een beetje wil weten welke gasten je tegenkomt, je komt eigenlijk in de Bijbel al een soort van gastenlijst tegen. Hebreeën 11. Dat is het hoofdstuk met al die geloofshelden uit het Oude Testament. Ik geloof dat zij en al die anderen die er niet met name worden genoemd, straks de gasten zullen zijn op deze bruiloft. Tot slot, we gaan deze aflevering afsluiten. Met nog het laatste stukje van dit gedeelte uit Openbaring 19. We leven in een tijd, even een overgang naar een heel ander onderwerp. We leven in een tijd waarin we te maken hebben met allerlei berichten, met allerlei verhalen die op alle mogelijke manieren op ons afkomen, maar waarvan je eigenlijk heel vaak niet weet van, is het nou echt waar? Of is het eigenlijk fake news? En zeker met de komst van AI, kunstmatige intelligentie, wordt het steeds moeilijker om waarheid en leugen en feiten en fabels uit elkaar te houden. En ik denk dat de verwarring de komende jaren alleen maar verder zal toenemen. Maar hoe anders is het met de woorden die we nu gaan lezen uit Openbaring. Petrus had het al gezegd, het profetisch woord is vast en zeker. En Johannes hoort nu bijna hetzelfde zeggen. In Openbaring 19 vers 9b. En hij, de engel die hier nog steeds aan het woord is, en hij zei tegen mij, het is een beetje een vreemde overgang vanuit de bruiloft en opeens dit, maar het gaat achter elkaar door. En hij zei tegen mij, dit zijn de waarachtige woorden van God. Mooi, hè? Ook al begrijpen we het nog heel vaak niet. Er zijn zoveel dingen die ik van Openbaring nog niet begrijp. En die ik eigenlijk ook heel onwerkelijk vind. Bijna science fiction-achtige taferelen. Dat ik denk van, zal dat echt allemaal zo gaan? Dit zijn de waarachtige woorden van God. En ik zeg het er nog een keer bij. De uitleg van het woord. Ik doe mijn best. Maar de uitleg is feilbaar. Maar het woord van God, dat zo waarachtig is en zo betrouwbaar is, dat is onfeilbaar. Geen fake news. Daarom is het zo heerlijk om te lezen in de Bijbel. Wanneer Johannes dan dit hoort, we lezen verder in vers 10, dan doet hij iets wat hij eigenlijk niet moet doen. En ik viel voor zijn voeten neer, dus van die engel, om hem te aanbidden. Maar hij zei tegen mij, pas op dat u dat niet doet. Ik ben een mededienstknecht van u en van uw broeders die het getuigenis van Jezus hebben. Aanbid God. En dan komt er nog een heel belangrijk slotzinnetje. Het getuigenis van Jezus is namelijk de geest van de profetie. Nou, eerst even iets over dat moment dat Johannes zo onder de indruk raakt van alles wat die engel hem vertelt. Ik kan me voorstellen, hij valt voor die engel neer om te aanbidden. Nee, Johannes, niet doen. Dat is niet de bedoeling. Je moet alleen God eren. Dat is goed om dat nog eens even te benoemen. Want hoe haak staat dit op de engelenverering die we bijvoorbeeld nog steeds in de Rooms-Katholieke Kerk tegenkomen? Waar engelen vereerd worden als heiligen. Waar tot engelen gebeden wordt. Maar ook in de hele New Age-cultuur. En dan dat laatste zinnetje. Het getuigenis van Jezus is namelijk de geest van de profetie. Dit betekent heel eenvoudig dat het in alle profetische woorden van het Oude en het Nieuwe Testament, inclusief de uitleg daarvan, dat het altijd moet gaan om het getuigenis van Jezus.
Ik ben me van bewust dat dat het risico is van 40 afleveringen op YouTube over de eindtijd. Dat je bijna verliest in allerlei theorieën en zo. En dat je op een dag misschien wel denkt dat je weet hoe het allemaal precies zit. Maar als je het getuigenis van Jezus kwijtraakt, dan kun je het allemaal op een rijtje hebben. Maar dan heb je het helemaal mis. Want het gaat ook bij de profetie alleen om Jezus. It's all about Jesus. De volgende aflevering gaan we nadenken over het hoofdonderwerp van Openbaring. Waar vanaf het eerste hoofdstuk eigenlijk alles naartoe werkt. Want dan gaan we nadenken over die dag dat Jezus terug gaat komen en zijn voeten gaat zetten op de Olijfberg. Voor nu bedankt voor het kijken. God zegen en heel graag tot de volgende keer. Wil je meer weten over wie Jezus is en hoe je God kunt leren kennen? Ga dan naar www.jezus.nl. Wil je je aanmelden voor de nieuwsbrief of de gespreksvragen bij deze aflevering ontvangen? Ga naar www.zieikkomspoedig.nl. Wil je een financiële bijdrage leveren voor alle kosten die voor deze serie worden gemaakt? Maak dan je gift over via de QR-code of door het bedrag over te maken op het rekeningnummer dat je nu ziet op het scherm. Of ga naar www.zieikkomspoedig.nl. In de loop van 2023 zal deze serie ook in boekvorm verschijnen, met nog meer achtergrondinformatie en nader uitgewerkte thema's. Wil je hier meer over weten of je nu al inschrijven? Ga naar www.zieikkomspoedig.nl. Deze Bijbelstudieserie is tot stand gekomen in samenwerking met de Koninkerk in Haarlem. Je bent iedere zondagmorgen welkom voor een samenkomst of bij de livestream op het YouTube-kanaal. Voor meer informatie ga naar www.koninkerkhaarlem.nl.